Ik zag je staan in het park aan de rand van de vijver. Je speelde zo leuk met je radiografisch bestuurbare zeilboot. Wat moet hij? Ik let hem samen een beetje dobberie hebben. Had ik forel weer dan... Ik naai uit. Ik naai uit. Er komt Peter naar aan, die had een amfibievoertuig, die kan ze de loon op je. Ja, een amfibievoertuig? Ja. Maar forel en al, die kan ze het loon op. Die kan ze de loon op het goed is. Maar ik ben even vet. Dat ben even leuk voor. Ja, dat. Stel ze die aan. Ja, dat weten wij zelf ook net. Maar daar ga je nooit voor worden. Ja. Maar er gewoon een tritsje onder het ding zelf. Ja, dan wordt power beter aan en dan maar wat dobberen. En dan rijd je hem zat skep net in. Dat is de bedoeling al, maar dit is al. Dus dit is het nieuwe visje? Dit is het nieuwe visje, het moderne visje. Maar wat slager weten we nog net, maar... Dit is ook een goede kans. Is het vers, ja, hè? Piet. We halen hier. Ja, hij zwemt er maar voort. Zit er hier een oor? Ja, het zit hier nog. Moest meer even hinder dan, Peter? Het bewijs op camera. Ik nog. Ik ga best. Dat werkt het. Was dat onmogelijk? Hij gaat er al af. Dat is ook mooi, hè? Ik mag jou ook wezen, want even bij jou de eerste die bij een amfibie-radiografisch bestuur bij voertuig een forel binnenhelpt. Ja, daar liggen er al op, ja. En hoe viel dat? Nou, goed natuurlijk, hè? Ik ben een beetje vlot, binnen 4 minuten of net. Ja, dat komt heel vlot. Maar ja, dat ben ik verhaal, hè? Als die een keer goed happen, dan ben je er samen bij. Ja? Ja, dat gaat heel goed. Dus net dat die boot wat extra uitmaken dat ze daarop aflenen of zo. Ja, Misschien wel, maar ja, dit is de eerste keer, dus zoek net. Er is geen wetenschappelijk onderzoek van, hè? Nee, nee. Dus, nou, ook weer eens keer. Dank u wel. Het is een traditionele visker, maar vang je heel veel wat, jongen? Nee, nog net meer. Het is nog gebeurd. Vind je ervan? Ik vind het wel leuk hier. Ja. Maar wat hoor, hoor. Het is wel even wat oorzaak, je wel steeds, hè? Zeker weten. Ja hoor. Slagen! Het is lager. Alweer in je. Maar hij zit er al. Ja. Oeh, daar gaat er al. Oh, tik hem. Nou, dan je vang maar de woord. En hoe is dat? Ja, dat prachtig gewoon uit. Die net meest verwacht hebben. Dat hij hem net verwacht, hè? Nee. Nee. Tanjen. Ja. Nou, dan gaat het beter als de gewoon angelt. Dit gaat hartstikke beter. We willen nooit broos. Nee. Alle weken radiografisch. Ja, dit is heel broos. We zijn gelukkig. Goeie. Goeie. Wat ben je om dan? Ons branders spannen schepen. Waarom? Waarom? Nou, die moeten verspreid worden hoe de boten staan. Zodat de bijen van het simmer weer veilig bootje kennen. Dus. Wat aardig van jou. Oh, weet ik niet of het aardig is. Je hebt bij mijn baan. Oké. Dus. Bjattensteun onderhouder. Nou, de botenstuur maken deel uit van de passantenhaven hier. En ik ben havenmeester, dus ik moet zwaar hier dat alles in water is. Oké. Dat. Maar je mag ook wel even helpen. Ja, maar wij ben ik aan het werk. Ja, dat is weer, ik zie het. Ja. Misschien moet ik natuurlijk daar even helpen. Dat dacht ik, ja, ik ga me niet in scherpen, dus dan, ja. Alles zien we het wel doen. Nee, oké. Wees genoeg. Maar dus ben je weer wat aan het daarin voor de dokter? Ja, als het weekend een beetje mooi waar wordt, dan verwacht je toch alweer wat boten. Vanaf 1 april weer de haven weer riepen. En dan is iedereen weer welkom.
Heb je ik mist? Ha, ik mist. Nou, we hebben zo'n mooie winter gehad dat we genoeg visite gehad hebben. De protte rieden kennen, protte meesten op die, dus er is altijd een wel aardig drok te bleun in aan de wat. Oké. Maar we zijn nog wel weer naar uw simmergast nu. Dat wel. En wat doe je dan zo'n hele winter? Hij is een beetje bekomen van de simmer. Ja? Ja. Heb je het zo druk dan? Nou, we maken simmers wel knappe weken. En dan winters, ja. Dan moet eerst alles bij winterkleermaker worden. Wetter draaien. En zij in het voorjaar, nou, dan maak je alles eerst weer kleermaatje. Dat de bloe ijs maar 2 maandjes, 3 maandjes hoe dat het wat minder druk heeft. En dan komt steeds zo'n oren, denk ik dat, toch?